Zwanes. Of het de leeftijd is of het nieuwe schooljaar is onduidelijk. Maar zoons veranderen. Terwijl de heren voor de zomer zonder mekkeren heen en terug fietsten, moest ik ze deze week met beide rijwielen op de 20 lood brengen. Het werden avonden voor meegedeeld. Gevraagd naar het hoe en waarom zei de oudste dat hij niet de klas in wilde stappen met een zwanes. Een zwanes, vraag ik, wat is dat? Een zweetanus. We zaten voor de verandering met het hele gezin op de bank met de tv aan, al was een ieder verzonken in zijn eigen iPhone en ineens gingen de hoofden omhoog. Gevieren begrepen we onmiddellijk de mogelijkheden qua woordspeling. Variaties op de term kwamen in hoog tempo en om de beurt bedachten we steeds gekkere varianten. Van zwoksel, zwul en zwut en zwallen tot zwote teen, zwieten, zweusgaten, zwotenklapperij en zwierwitte blote kont met pukkels. Ik kwam zelfs met zwokkie in de kokie. Al is onmogelijk uit te leggen waar dat voor staat. Het heeft met onze katten te maken en hoe we daartegen praten. Althans, ik. Ja, lachen mensen, kapte ik na een half uur af. Maar het is je bedtijd. Ook morgen is de school en jullie zijn 's ochtends al nooit het bed te branden. Jongste was het niet mee eens. Altijd weer papa die een leuke avond om zeep helpt. Hou je zwaffel.